Goedendag, goedemiddag, goedenavond. Dit is Genoviënt. We bouwen met takurina nefa na nefa tata obja gara konvo chima. Kabra profe. Mensen, wegens omstandigheden vandaag kan ik het programma Convo na Vicente niet uitzenden. Ik kan niet live vanaf komen. Maar met actie aan alles begifasi sakafasi. Even kan go archie de oude program op YouTube. Type in naar YouTube Genoviënt. En we beginnen een subscribe je het programma en op je thumb up. Maar ik ben wel volgende week wel terug met het programma van Wisani. Omdat vandaag ik moet wat doen tegen 10 euro en met het sap laat me long kom bakana osso. Voor komt het programma en dan met een long roster en komt dat programma. Maar mensen, sorry voor vandaag. Maar mijn gezond met de beboen hier, boem mijn idee hier, alles gaat heel rustig. Maar ik moet vandaag tegen 10 uur over een uur en een half weg. En ik weet niet wat ik moet kan als maar mensen, zo zullen we grani naar alle spreken vast. Met dat ook grand tangi voor tide en me eshu baka trawiki. Ja mensen en wansani braran sisa. Ik weet wat los maar er wachten me voor bel baka voor piki den boskopo san de sen kontimi. Dan de drink. En afspraken moeten gemaakt worden voor Loco. Mensen, ik ben erop. Ik doe al wat ik moet doen om jullie allemaal te bereiken en te contacten om alles bij je en kaart te zetten. Mijn bel wat maar toe. Heel veel mensen moeten niet bellen wat maar heel veel mensen. Maar Brans is aan mij de banka trouwiki. Zonde en ik contact iedereen dat ik moet contacten. Zoek op iedereen te contacten. Maar on lobby Brans is aan mij en Baro. Want Pio die tapas van de maand vandaag is, als ik dat weet, 30 oktober 2022. En lobby anga respecti en sami wanjo tide o lobo schrijven o bribi uno schrijven o vertrouwen schrijven uno dige de wekis boskopo altijd logo de boskopo boom en na ingeven eerste ingeven zou ik kiezen ongo na ingeven dat die uno change not noti en sami wan tego bransisa no trowe you schrijven je no wan sani no bruya to win san emitju ala leisi te san emitju don rusta praxeri no jompo lon tu bruya sani wan dape asan e kompe de konvo e tes yu elukufa yu e denki elukufa ibribide en a bribi na moro bigi sani san yu mus abi awang san yu anga de konvo mus abi mus de branansi sa dat mi wan jono ti de godora tap ason de bakana de si ason de manten ja tsunami is pas over 8 hier mensen zo zullen we grani nanga le speak you anga sakapasi odi